SC Heerenveen had juist rond de eerste competitiehelte min uitsletten. In het eigenaar Belenstra-stadion kwam Heerenveen net verder als 0-0 in ADO Den Haag. De Haagenezen kwamen voor een punt en Heerenveen speelde te min om terug de verdediging van ADO te komen. Ja, ik denk dat dit een wedstrijd is om die op tv die je wegzet. Ben je een beetje chagrijnig? Ja. Ja, we hadden hier meer van verwacht van deze thuiswedstrijd. En, ja, het is gewoon niet goed. We hadden ons publiek willen vermaken hier en dat is eigenlijk niet gebeurd. Ik vind ook trouwens dat je daar 2 ploegen voor nodig hebt om dat te doen. Ja, en, volgens mij was de andere ploeg die was er niet echt bereid toe. Ik hoorde je net ook zeggen dat een van de spelers van ADO Den Haag, Aaron Meijers, wat zei hij tegen je? Sorry voor de wedstrijd. Na zantje wedstrijden stiet Heerenveen nou joggende met 22 punten. Al binnen nog 3 ploegen die dit weekend oer Heerenveen hinnen gaan kennen. Een wisselvallig seizoen ontnoopt daar, met mooie oerwinnings en goede wedstrijden in topploegen. Maar ik minder wedstrijden en puntverlies in ADO, Heracles, Dordrecht en Willem II. Wisselvallig, met een hele goede start. Een paar fantastische wedstrijden, een paar supergoeie wedstrijden onder Dwight's nieuwe speelstijl. Maar ook met een paar wedstrijden waar we er doorheen zijn gezakt en niet stabiel genoeg zijn. Het is wel voor mijn gevoel dat er meer in had gezeten. Dat hadden we als team denk ik, hadden we dat gevoel ook. Want je hebt gewoon wedstrijden gehad die je onnodig hebt verloren of gelijk gespeeld. Daar had meer in gezeten. Dus ja, ik ben niet geheel ontevreden over ons eerste seizoen zelf. Maar ik denk dat er wel veel meer in had gezeten dan wat er nu is uitgekomen. En als je af had kunnen sluiten met 24 punten, dan was ik eigenlijk heel erg tevreden geweest. En nu ben ik gematigd tevreden, noem het maar. Maar ik heb wel het idee, dit is dan even een stapje terug die we dan maken, een klein stapje terug. Ik heb wel het idee dat we wel op de goede weg zijn, dat wel.